Niet stropdaas, maar die andere, wat feest. Ik weet niet hoe jullie dat noemen. De docenten leren nou wat ze later onder buddies leren matten. Die lessen krijgen ze van een speciale docenten. De leeftijdgenoten die elkaar gaan begeleiden, ja, die nemen nou eenmaal ook meer aan van hun eigen leeftijdgenoten dan van ons als volwassenen. Dus ze voelen zich sneller thuis, ze spreken elkaars taal, weet je. En dat is toch heel anders dan wanneer je alleen als volwassene met de nieuwkomers praat en dingen doet. Als je nu je handen naar voren doet, voel je de trapleuning. Onze leerlingen ISK worden voorbereid om zoveel Nederlands te leren dat ze door kunnen naar een school voor voortgezet onderwijs of naar het mbo. Maar als ze doorgaan, hebben ze natuurlijk nog niet de woordenkennis die een Nederlandse leerling heeft. Dus als ze dan naar een andere school gaan, dan is het belangrijk dat ze iemand hebben waar ze op terug kunnen vallen. Iemand die hun helpt bij het Nederlands. Normaal is dat een docent, maar die heeft zijn eigen klasse. Het is mooi als we een leerling hebben die af en toe de helpende hand biedt. Het wordt nog onder de simmer voordat alle buddies training gewoon hebben. Na de simmervakantie kunnen ze de Boetelandse jongeren helpen op haar nieuwe squallen.